Celine en Hendrik, Ja. wat hebben we in de aanbieding vandaag? De Armo. De wat? De Armo. Wij hebben van Doglicious. Wij hebben hoenenvoerbakken, maar een voorraadbak erin. Wij hebben een mooi lampje. Het kan in elke USB-aansluiting. En wat is dat? De Armo is een hulpmiddel voor de armband. Het is moeilijk om de armband zonder hulpmiddel om te krijgen. En daardoor hebben wij de Armo om de armband makkelijk om te doen. Ze hebben echt goed over nagedacht. Hoe richt ik de kraam in? Hoe maak ik het creatief en aantrekkelijk? En de mysterieuze juryleden zullen straks bepalen wie er 3 winnaars zijn. Dus op zich is het heel spannend voor de studenten. Een lampje is een lampje, ik weet het wel, maar ja, zo'n lampje is dan wel weer apart dan net. Je kan het altijd gemakkelijk even meenemen. Dit is echt geweldig. Nou, dit is toch een prijswinnend concert, jongens, of net dan? Zeker, ja. Ik doe soms wel eens een armband om, maar wat een gepruts is dat, zeg. Ja, dat is heel vervelend. En vooral dan komt de vrouw waarschijnlijk naar u toe van, oh, wil je me even helpen? Dat is heel vervelend en vooral ook voor degene die het draagt. Dus eigenlijk kan het ook niet ontbreken in de sieradendoos. Goed verkocht, Celine. Helemaal goed toch?